Toen ik 18 was, ben ik in de handen gevallen van een loverboy. Hij heeft me 2 jaar lang... Op een avond heeft hij me naar zijn woning laten komen en me daar verkracht met vrienden van hem. Dat heeft hij gefilmd en met dat filmpje heeft hij me ruim 2 jaar lang kunnen chanteren om voor hem in gedwongen prostitutie te werken. Nadat ik uit die periode kwam was ik alles kwijt. Ik had geen geld meer, geen woning, geen eigenwaarde, geen zelfvertrouwen en in die periode had ik een eetstoornis ontwikkeld. Door het hardlopen ben ik langzaamaan weer gaan voelen en het heeft me veel inzicht gegeven in mezelf en wie ik wil zijn. Inmiddels loop ik heel veel kilometers en dat maakt me gewoon gelukkig en daar haal ik mijn kracht uit.